Welcome OPHIUCHUS. Het is de maand van februari. De maand van februari heeft mee te maken met relatie tussen moeder en kind. Heel veel van jullie OPHIUCHUS gaat echt achterkomen iets over either jouw ouders, je moeder of je ex en de kinderen of de vrouw dat je bent in een relatie met en de kinderen. Mensen gaan nou recognizen wat speelt, oké? Dus, liefde. Daar is heel veel geheim surrounding liefde. En het is huwelijks. Ik ken dat sommige van jullie. Nou is het uitgevonden dat een huwelijk was gebaseerd met heel veel geheim. Zoals is dus huwelijk, maar dus huwelijk had multiple facility. Dat mensen hadden hun eigen gedachten over een huwelijk. Okay? Dus het is een serious situatie waar jullie OPHIUCHUS komt terecht in de maand van februari. Dus word voorzichtig. OPHIUCHUS, dat is in een relatie met een visgreep of scorpion vrouw. Er is iets waar deze vrouw is onder some soort of onderzoek, omdat mensen kunnen achterkomen dat een kind dat was geadopteerd, de papier was niet goed en het was niet in de juiste vorm. Verdrietig voor een vrouw en haar kind, omdat de kind laat deze vrouw niet zien. Liefde is zoiets als de kind recognizen dat de vrouw de moeder heeft haar gehouden van de vader. En daar is some soort of conflict tussen moeder en kind. Heel veel van jullie dat zit met some soort of rechtszaak of mensen het verwacht dat je zou some soort of rechtszaak opzagen. Je recognize, is as if mensen recognize dat jullie OPHIUCHUS besloten om niet in een onsmakelijke situatie in te gaan stappen. Omdat, weet je, de situatie is dat chaos gebruiken wanneer je begint een rechtszaak op te spannen, oké? En heel veel mensen snappen niet dat soms je kan gewoon weglopen van mensen dat mastermind, some sort of a plan, om u terecht in some sort of a onrecht en onterecht situatie. Waar je staat en je staat hierboven. Vanwege dat je recognize dat die mensen die kreven voor chaos. En het is een situatie waar je gaat nou recognize dat een vrouw en haar kind kreven chaos en je gaat weglopen. En de manier is dat je gaat gewoon scheiden of je gaat jezelf een nieuwe huis of een nieuwe environment of je gaat relocate omdat je recognize dat iemand is niet goed bezig, oké? Dus jullie laat een situatie los waar je laat gewoon mensen recognize dat hey, ik wil niet dit is niet oprecht. Is niet een oprecht situatie. Je recognize dat iemand creëert een situatie om jou op de verkeerde pad te lopen. En je besluit voor jezelf. Weet je wat het is? Jij alleen loopt dat pad omdat ik weet dat dat pad is niet goed voor mij. Oké? Dus het is een beslissing wat heel veel van jullie gaat nemen. En recognize dat soms moet je gewoon weglopen van een situatie. Tweede week is dat verdriet, heel veel verdriet voor een weeskel en een leeuw, omdat een weeskel en een leeuw krijgt nou some soort of een brik dat ze moet
some sort of a contract of geld dat moeten uitbetalen, moet ze direct uitbetalen. Vanwege dat die komt ochtends dat de weegschaal hebben gewoon chaos creëren, zodat hij een bedrag zal nooit worden uitbetalen. Communicatie, communicatie tussen een tweeling en een boodschapper gaf op heel veel informatie. En dit is een situatie, dames en heren, omdat dingen gaat heel snel is. Zoals het dingen gaat zo snel. Jullie gaan nou achterkomen of iets wordt los, dat mensen krijgen some sort of a verstand van wat was aan de hand. De informatie, en zoals het sommige van jullie situatie in je familie, je krijgt een goed in-depth van een family issue dat plagued sommige van jullie voor een heel lange tijd. Relatie tussen u en je kindmoeder of je ex en de kinderen. De verdriet is nou over. De verdriet is over voor een vrouw en haar kind. Omdat zoiets als jullie is nou van op de hoogte dat ik probeer met geheim een situatie in te gaan. En het is mij niet gelukt. Oké? Some sort of a geheim contractual overeenkomst dat was gecreëerd tussen een boodschapper en een weegschaal. En mensen nou komen achter en recognize wat was gespeeld. Dit heeft niks mee te maken met een relatie of een huwelijk. Dit heeft mee te maken met some sort of a geheim contractual overeenkomst dat was gecreëerd. Mensen gaan nou recognize wie en waarom deze was gecreëerd. De geheim, de moon is in boodschapper, de moon is in weegschaal. Een boodschapper en een weegschaal geheim over heel veel geld is nou boven water gekomen. Mensen krijgen nou some sort of a verstand van wat is gebeurd. There is some sort of a rechtszaak en er is geen win voor een weeskaalvrouw. Omdat mensen recognize dat deze persoon heeft expres iets gedaan. En er is geen win voor deze persoon. Dan zien wij de energy of problematic situatie met een manager, een supervisor, een boss. Waar mensen recognize dat this person was niet eerlijk. Communicatie leven op dat a person was niet eerlijk. En het heeft mee te maken met, voor sommige van jullie is een vrouwenbos of supervisor, voor sommige van jullie is een weegschaal dat leven op informatie dat was niet gebaseerd op feiten. En nou heel veel mensen beginnen deze persoon nou te bekijken en recognize dat de informatie of de communicatie was niet gebaseerd op feiten. En wat mensen gaat echt confronteren zijn moeder. Dus ik weet het niet of je als je hebt een kind dat is een waterman, maar deze waterman mensen gaat de moeder confronteren. Daar is een liefste hartrelatie tussen een waterman person en zijn moeder, dat is een kreef. En deze waterman person gaat keihard tegen deze kreef zeggen, hey, wat je hebt gedaan was niet goed. En hier moet deze situatie worden opgelost, oké? Geld komt terug in de huis van de kamer. En weet je, er is iedere maand brengt een frequency. En de frequency in deze maand heeft iets mee te maken met karma en heel veel geld. Het komt op in zoveel verschillende lezingen dat in de 12 house of karma, it is as if geld dat was
uit van vorige leven of karma in vorige leven wordt uitbetaald. Dus het is alsof mensen kun je oplichten in vorige leven. In dit leven, deze mensen, betaal je terug omdat deze mensen karma moet geclear. Zodra u en this person kan eindelijk in de karma cycle tussen jullie twee en deze person financially. Dus heel veel komt uit. Heel veel van jullie moet jezelf beschermen van een weeskal-vrouw, want het is alsof deze person kan je moeder zijn, je zus zijn, maar deze weeskal-vrouw had heleboel geheim. En het is een situatie waar sommige van jullie gaat even deze weeskal-persoon bekijken en zeggen, hey, weet je, waarom heb je dit situatie tegen een andere vrouw en haar kind? Dus het is een afstafeling situatie dat gebeurt. Dus het is een maand van issues met je moeder. Als je moeder is een waterweeskal of tweeling. Als je moeder is een weeskal. En deze zijn mensen 50 jaar en ouder. Maar de weeskalperson 50 jaar en ouder of misschien in dat in dat regio. Het is niet goed. This person had een heleboel geheim. Oké, dus ik ken iemand op de workfloor. Ik had een advocaat dat heeft iets gedaan. En mensen kijken nou terug en recognize dat, wow, this was niet goed. Oh, this was echt niet zo goed. Dus dat soort van situatie. So, de liefde tells voor mensen dat is getrouwd met een kreeft of een weeskal is niet daar, okay? And as you recognize, is that some sort of a geheim affair komt nou boven water. Is zo, het is dat moeder is nou van op de hoek dat zijn man of zijn partner had some sort of a geheim affair. En dit is nou boven water gekomen. Dus het kan affect iedereen in een verschillende manier. Maar de liefde, sommige van jullie, daar komen ruzie tussen u en je kind. En je kind gaat echt keihard dingen zeggen. Dat ga je pijn doen. Dus ik kan jullie adviseren hierop. Want, en weet je wat het is? Vergeef deze persoon. Deze persoon is in pijn. Deze persoon voelt alsof hij of zij was niet terecht behandeld. Dus deze persoon spin out. Dus neem het niet op. Ik zou zeggen, neem het met een korrel van zout. Vanwege dat als mensen boos is, mensen zeggen dingen. En soms je kan het niet terugnemen wat je hebt gezegd. Een groot onderzoek komt waar die gaat een vrouw en haar kind even een onderzoek even plaatsen aan een vrouw en haar kind. Nou, OPHIUCHUS, het is niet zo, het is als jullie OPHIUCHUS het is. Ik ken dat. Is iemand dat je bent getrouwd met of in some soort van samenleven of iemand dat je hebt een relatie met, maar die heeft kinderen met iemand anders. Maar deze vrouw en haar kind, some soort van onderzoek komt waar deze vrouw en de kind wordt geanalyseerd. Oké? Dus de verdriet over whole of money komt tot een eind. Omdat mensen gaan nou recognize dat een weeskalvrouw had some sort of geheim contractual overeenkomst had creëerd voor een crave person, een boodschatte person, samen met een waterman, hebben nou gerecognize wat deze person heeft gedaan. Oké?
Dus wees voorzichtig. Liefde. Is zoiets is ook van jullie. Is zoiets als je zet de liefde op stop of je zet de liefde op even under the radar, oké? Omdat het is als even je recognize dat te veel communicatie met mensen levert op te veel dingen. En communicatie met een waterman en een weeskaalvrouw ga je opleveren heel veel geld. En daar kom je achter. En het is zoals jullie obvious zie dat iets klopt niet. En doordat je wordt geholpen financially om zoiets als iemand gaat zeggen, wauw, jij bent goed. Ik ga je steunen hier. Ik ga het even door voor je openmaken. Omdat je bent goed. Je ziet dingen dat heel veel mensen overlook. Of heel veel mensen het niet goed gezien. En jij ziet deze dingen. Hier, ik wil een nieuwe deur voor jou openmaken. Dat soort of een situatie. Dus, obviously, jullie krijgen een van de beste lezingen. Omdat natuurlijk geld komt terug. Dus het is geld dat moet uitbetaald. Was nooit uitbetaald. En deze geld wordt uitbetaald. Dus ik ken family issue waar misschien je ouders huis was. Je ouders zijn overlijden. De huis moet verdelen. Het duurt lang. All of a sudden wordt het opgelost in de maand van februari. Dames en heren, ik hoop dat dit helpt. Er is heel veel geheim. En geheim zit bij een weeskaalvrouw. En some sort of a affair. En de mensen gaat even achterkomen dat de weeskaalvrouw had some sort of a affair. En ik zie dat het komt out. Mensen gaan nou recognize dat deze weeskaalvrouw had some sort of a affair. Namaste, tot volgende keer.